Leuk dat je kijkt, een nieuwe aflevering van Het Artiestenfestival. En niet zomaar een aflevering. Nee, alweer de 100ste aflevering inmiddels. En uiteraard met leuke artiesten, zoals jullie van ons gewend zijn. Ja, Belinda Kenaar. Stef Hekkel. Jamie Veugeling. Ronnie Tober. Natasja Poels. Nou, Willem Bart. Nou, blijf gewoon kijken, geniet ervan. Heel veel plezier en uiteraard, het is feest! Dankjewel! Stichting Lucky Joe, met bekende en regionale artiesten in hun show. Met Dina als drijvende kracht en Jozef die altijd maar lacht. Ze hebben beiden een hart van goud. Het is ook dat daarom iedereen van ze houdt. Het Artiestenfestival draait nu al voor de 100ste maal. Dit doen ze vanuit een feesttent, een plein of gewoon een zaal. Ook het magazine van de Lucky Joe geven ze cadeau. Hierin komt iedere artiest aan de beurt. Met shownieuws of als hij weer reseert. Daarom zeg ik nu met een blijde lach. Ik hoop dat ik er de volgende keer ook weer in mag. Verder hoop ik nog jaren van jullie te mogen genieten. Ook al laat ik wel eens een festivaletje schieten. Voor alle medewerkers van de stichting Lucky Joe, van harte gefeliciteerd met jullie 100ste show. Nog vele jaren in goede gezondheid. Hoop ik dat jullie doorgaan. Groetjes, Birdie Oetgren.
Hoi. Ik ben Ronnie Tober. 15 jaar Lucky Joe. En de 100ste uitzending van de Artiestenfestival. Wat zijn jullie toch geweldige mensen. En ik wil jullie feliciteren met deze prachtige mijlpaal. Je weet, ik heb een zwak voor jullie. En ik draag jullie altijd een warm hart toe. Met heel veel plezier. En ik hoop tot gauw. Het gaat jullie allemaal goed. En alle vrienden van Lucky Joe, gefeliciteerd. Congratulations. Jozef, wat zijn we blij dat deze man weer eens de gast is bij ons in de uitzendingen van het Artiestenfestival. In het Gooise geboren in Bussum. We weten het eigenlijk ondertussen allemaal wel 3-jarige leeftijd. Verhuisd naar richting het staatje New York, New York. Waar alles, ook de hele wereld voor hem openbrak. Hij heeft zelfs mogen zingen toen nog voor John F. Kennedy was het in die tijd. Toen was hij nog senator. Nu inmiddels goed terug in Nederland gekomen. Allerlei hele mooie kansen gekregen. Voor mij is hij ondeugend geboren, deze man. Hè? Boven het reuzenrad met Siska Peters. Wil die hebben lopen zinnen. En ik kan eigenlijk wel er kunnen boeken over geschreven worden. Dames en heren, zijn autobiografie wordt waarschijnlijk ook net zo dik als de dikke Van Dalen. Bijzonder verhalen, maar we zijn er blij dat hij bij is. Met zijn gezelligheid, zijn stem en zijn heerlijke aanwezigheid. Dames en heren, hier is Ronnie Tober. Ik zeg in Gelsen allemaal, zing met volle borst. Oh. Ik ben misschien te laat geboren. Of in een land met ander licht. Ik voel me overal verloren, al toont de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen, kathedralen, van Amsterdam tot aan Maastricht. Ik voel me overal verdwaald, dan houdt de boel in evenwicht. Kom op! Laat me. Yes! Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me. Laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. En nog één keer, dames en heren. Laat me. Laat me. Laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me. Laat me, ik heb het altijd zo gedaan. Laat me was natuurlijk een fantastisch nummer. Maar toen kwam hij in 1968, was ik op het Grand Gap release met hem. Toen bracht hij een liedje daar over Sam Calden, de burgemeester. En het liedje heet gewoon Sammy. Hey! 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 Sammy loopt niet zo gebogen. Denk je dat ze je niet mogen? Waarom loop je zo gebogen, Sammy, met je ogen, Sammy, op de beurt? Oh, Sammy, kijk omhoog, Sammy, want daar is de blauwe hut. Sammy, loop niet zo verlegen door de steven. Waarom loop je zo verlegen, Sammy, door de regen, Sammy, door de... Kom op, mensen! Oh, Sammy, brand omhoog, Sammy, want dan word je lekker nat. Maar dit is iets wat we nog allemaal doen. De zee, weg. Dit is gelach, sterk en bewonderen. Kom op! Zing, weg, huil, dit is gelach, sterk en bewonderen. Zing, weg, huil, dit is gelach, sterk en bewonderen. Laatste keer! Zing, weg, huil, dit is gelach, sterk en bewonderen. Niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder ons. Dames en heren, hartelijk dank. Geniet van het mooie weer en tot ziens. Lieve Jozef en Dina en het hele Lucky Joe team. Gefeliciteerd met jullie jubileum. Veel artiesten hebben dan ook veel aan jullie te danken, waaronder ik. Wat heb ik leuke en mooie momenten met jullie meegemaakt. En wat hebben jullie veel voor mij gedaan. Dank daarvoor. Ik wens jullie dan ook al het goeds en heel veel succes. En ik hoop dat jullie dit nog vele jaren mogen blijven doen. Jullie zijn echte toppers. Allemaal. Dikke kus. Ik ben Tina Trucke en ik wil heel graag Dina, Jozef, Arjan en het hele team van Lucky Joe feliciteren met hun 15-jarig jubileum en de 100ste aflevering van het Artiestenfestival.
Ik heb het team van Lucky Joe leren kennen als superlieve en hardwerkende mensen die zich inzetten voor de bekende, maar ook zeker de minder bekende artiesten. Voor iedere artiest is er een podium. Ik wil dan ook heel graag het hele team van Lucky Joe bedanken voor de prettige samenwerking en ik hoop dat we dit nog vele jaren samen mogen en kunnen doen. Heel veel liefs namens On Road Music en Tina Trucker. Hallo Jozef en Dina. Van harte gefeliciteerd met jullie 15-jarig jubileum. We hopen in de toekomst nog vele jaren van jullie te mogen genieten. En blijdschap mogen hebben met jullie muziek. Gefeliciteerd namens Kesia, Geesje en mijzelf. Doei doei! We kunnen er veel van leren van de artiesten. Zeker bij het artiestenfestival. Als je backstage staan, daar staat en je zit aan tafel bij Jozef. Kun je gewoon even gaan delen met de mensen wat je heel graag wilt delen. Bij Natasja zijn we de duidelijke dingen naar boven gekomen. We weten van haar ook uiteraard dat ze al jarenlang ook aan de Duitse markt timmerde. Zo'n Helene Vestje, dat soort de repertoire van de Duitse artiesten hebben we al van kunnen genieten. Vandaag is zij hier bij ons en we gaan ook van haar genieten hier live on stage. Dames en heren, ontvangen met waanzinnig applaus Natasja Poels! Ja. Zing maar lekker mee als jullie het kennen. Trots op jou. Vergeet het soms te zeggen. Dus doe ik het nou. Ben trots op jou. Die woorden die vertellen dat ik van je hou. Zoveel van jou, zo trots op jou. En alles wat je doet, geniet ik zo van jou. Heel trots op jou. Lukt het even niet, dan doe ik het wel van jou. Geheimen hebben wij niet voor elkaar. Jouw woord is wat ik in mijn hart bewaar. Voor altijd samen strijden, ja ook in zware tijden. Zo houden wij het vol, maar 100 jaar. Ik zal altijd geloven in elkaar. Er staan naast jou bij drijven van gevaar. Jouw schouder. Alles maar verdwijnen, behalve wat wij voelen voor elkaar. Trots op jou, je twijfelt nooit aan mij en ik ook niet aan jou. Heel trots op jou, heel trots op jou. Er komen soms de tranen, ach wat geeft dat nou. Wat ik in mijn hart bewaar. Voor altijd samen strijden. Ja, ook in zware tijden. Zo houden wij het vol, wel 100 jaar. Ik zal altijd geloven in elkaar. Er staan naast jou bij drijven van gevaar. Jouw schouder aan de mijne. Laat alles maar. Wij het vol wel 100 jaar.
naam is Jacques Herp, jullie weten wel van Manuela. En dat heb ik al heel vaak gezongen bij Stichting Lucky Joe tijdens die festivals. En ik moet jullie allemaal van harte feliciteren, Dina, Jozef, Arjan, nou eigenlijk alle medewerkers, want wat jullie doen is geweldig werk. Ik hoop nog een aantal keren bij jullie te komen natuurlijk, bij een van die prachtige festivals die je altijd maar organiseren in het land. En wat ik het geweldig vind, is dat jullie niet alleen de bekenden, maar ook de artiesten die net beginnen en zo de kans geven. En dit in tegenstelling tot andere omroepen, de kans geven om het te laten zien en te horen bij jullie, bij Stichting Lucky Joe. Ik wens jullie nog heel veel succes met alles wat jullie nu gaan doen. En ik moet gewoon even zeggen, respect voor jullie allemaal. Veel succes verder in de toekomst. Ik neem een hoed voor jullie af. Hallo, Hessel en Ineke hier. Hallo. Hoi. Het Artiestenfestival. 100ste aflevering komt eraan. Fantastisch. En al 15 jaar dat de stichting bezig is. Nou, ook voor ons geldt dat... Dat wij er heel veel aan hebben steeds, hè, door de uitzendingen en alles. Dus van harte gefeliciteerd Jozef en Dina en het hele team eromheen. Van harte gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. En Frans natuurlijk ook, hè, de presentator en Arjan ook en al die mannen. Dus bij deze maakt het een heel mooi jubileum van. Kom goed, toch? Doei. Ze is uit Utrecht. Utrechtse gezelligheid. Ze gaan ook straks weer het stadion in. Er staat ook al lekker voor een volle arena te zingen met z'n allen. Hey. Utrechtse gezelligheid moet je hebben. Broer en zus erbij. En we zijn erg blij dat ze ook hier weer zijn bij het Artiestenfestival. Waanzinnig applaus, inhaken, zingen en meedansen. Want hier zijn zij, Temming en Temming! Even een beetje rustig, hè, voor de warmte. Waarom? Zeg mij waarom ben ik alleen en altijd eenzaam? Waarom, zeg mij waarom, doet niemand mij eens bij de voornaam? Ik heb ook nooit een vrouw die mij eens helpt of met me uitgaat. Waarom, zeg mij waarom, moet ik alleen staan? Ach ja, ik heb een werk, verdien mijn geld, ja dat is mijn leven. Het is allemaal voor mij, maar ik zou zo graag iets willen geven. Zolang ik dat niet kan, ben ik niet blij. Moet ik alleen staan? Zit hier alleen, zonder vriendin. Waar moet ik heen? Het heeft toch geen zin. Ik zou zo graag, geloof me toch, met jou willen praten, dansen we nog. Maar dat soort dromen, dromen nooit waar. Blijf al bij de. Ik heb nog hoop, want er is toch, ja, nog steeds een morgen. En als het geluk dan komt, ja, dan zal ik altijd voor haar zorgen. En ik bouw daar een gezin, waar ik mijn leven mee kan slijten. Oh, kom, breng mij geluk. Het liefste morgen. Nu droom ik het weer. Ben ik verliefd. O, mijn lieve schat. Zeg alsjeblieft. Kom dicht bij mij. Geef mij een zoen. Ik hou me niet aan. Ja, dat zal ik doen. Maar dat soort dromen komen nooit uit. Blijf al bij de.
hoi, Jozef en Dina en natuurlijk het hele team en familie van Lucky Joe. Ik wil jullie van harte feliciteren met jullie 15-jarig bestaan alweer. Ik ben een van de gelukkigen die natuurlijk in het begin er al bij was. Ik heb mijn eerste echte optreden bij jullie mogen doen in zaal Bruinsma. Er zijn nog opnames van en het was gewoon helemaal geweldig. Een volle tent of zaal, hoe je het maar noemen wil. En iedereen deed mee, iedereen zong mee en de sfeer is altijd geweldig bij jullie. Heel erg vriendelijk, je voelt je direct op je gemak en ik zou zeggen, ik hoop dat jullie nog vele jaren doorgaan. In ieder geval, mijn zegen heb je en ik zal erbij zijn als er weer iets is waar ik nodig ben. En ik zeg, toi toi. Lieve Dina en Jozef, hierbij willen wij jullie van harte feliciteren met jullie 15-jarige jubileum. Ook de mensen achter en voor de scherm. Zonder jullie was dit niet mogelijk geweest. Jullie zetten zich altijd in om altijd weer leuke artiesten op het podium te zetten. Ook voor het artiestenfestival. Ook willen wij Frans Kast niet vergeten. Voor zijn goede inzet en zijn presentatie en dat hij altijd de mensen weer goed vermaakt en met veel plezier. We willen jullie hier heel graag voor bedanken en hopen dat dit nog vele jaren door mag gaan. Namens Hilly en Tini. Jozef, wat een fantastische vrouw die je nou naar mij toe stuurt om hier gezellig te komen zingen. Geweldige vakantiepark hier helemaal in Braamt. En heerlijk weer hebben we vandaag. 10-jarig meisje, begon ze lekker te zingen? Had ze zoiets van, oh, tussen die schuifdeuren al voor de familie. Je weet hoe het ongeveer zo kan gaan, hè, als je lekker op jonge leeftijd wil gaan spelen. Ze ontwikkelde verder, ze stond zelfs te tapdansen. De tapdansen bij Donald Jones in twee musicals, volgens mij. Ging ze echt een keer als een beest, maar nu is ze niet meer van het podium weg te denken. Gezelligheid, muziek, om de mensen maar te gaan verbroederen. En we zijn heel erg blij hier dat ze ook weer bij het Artiestenfestival is. Dames en heren, jongens en meisjes, hier is Soraya! Als ik zo naar je kijk, dan voel ik mij gelukkig. Jij weet wat jij met mij kunt doen. Met je ogen en je lach, laat jij mij steeds blozen. Ik ren dan naar je toe en geef je snel een zoen. Als ik zo naar je kijk, voel ik me echt jouw meisje. Ik zo naar je kijk.
Van harte gefeliciteerd met jullie 25-jarige jubileum en de 100ste aflevering. Lucky Joe, fantastisch, top. In 2005 had ik mijn allereerste optreden voor Stichting Lucky Joe. En ik kijk er nog steeds heel goed naar terug. Stichting Lucky Joe, lieve mensen, leuke mensen, goede organisatie, goede sfeer, goede feestjes. En ik wens jullie het allerbeste voor de toekomst en ga zo door. De groetjes en een dikke kus van mij. Mwah. Hallo, mijn naam is Arnold. Ik ben Marianne. 15 jaar Lucky Joe. Samen zijn wij het IJsselduo. En komen daar ook al 15 jaar. De 100ste aflevering van het Artiestenfestival. Altijd supergezellig. Wij willen Lucky Joe met name bedanken voor de super tijd die wij altijd met jullie gehad hebben. En zullen we zeker nog krijgen, toch Marianne? Ja, zeker weten. Jullie waren altijd goed voor de artiesten, voor iedereen. En vooral met als we op moeten treden, hè, met overal klaarstaan. Het was gewoon perfect altijd met jullie. Wij zijn trots op jullie, na 15 jaar erbij. Groetjes van het IJsselduo. Doei doei! Wat fijn dat hij er is. We hadden hem nog niet eerder gezien bij de aflevering hier bij het Artiestenfestival. Maar een man, zogezegd een self-made hambre, een self-made man. Die voor zichzelf als een ondernemer keihard aan de weg aan het timmer is geweest. Ja, is geweest. Nu nog steeds uiteraard. Maar we hebben het over zo'n 20 jaar dat die man al aan het knallen is. En de grote hits, die gaan echt gewoon alweer jaren terug. Maar tot op de dag van vandaag kunnen we van hem genieten. En wij dus gelukkig ook hier bij het Artiestenfestival ontvangen met een waanzinnig applaus. Want hier is de enige echte Willem Bart. Romantische nachten staan op ons te wachten, wil dicht bij jou zijn. Wil jou in mijn armen verwarmen, weer voelen jouw lippen, heel zacht op die van mij. Verdwalen in woorden die ik lang niet hoorde, jouw lieflijke stem maakt me blij. Ontelbare uren, nog even en dan ben je bij mij. De lichten schemerig en zacht, en jij die op mij wacht. Een avond voor ons twee alleen, is waar ik naar verlang. Dat ogenblik van groot geluk. Spreken met elkaar en dromen worden waar. Jouw lieflijke stem wil ik horen, jouw klank in mijn oren, wanneer jij mij belt. Jouw lieve verrassende vragen vervullen mijn dagen die jij mij dan stelt. Wanneer is die tijd aangebroken, dat jij weer zult komen? Ik droom elke nacht van jou weer geborgen, bij mij elke morgen. Geen dag laat ik niet op je wacht. De lichten schemerig en zacht. Spreken met elkaar en dromen worden waar. Willem Bart!
Stichting Lucky Joe. Dina Vlaat, Jozef Vlaat en de hele mikmak van harte gefeliciteerd. 15 jaar. Ik weet dat Jozef begon als een etenpiraat. En dat is helemaal uitgegroeid door Stichting Lucky Joe. Ze staan klaar voor de Nederlandse artiest. Van klein tot groot. Ze doen alles voor de Nederlandse artiest. En wat dan nog meer? Het Artiestenfestival. 1 september, de 100ste aflevering. De 100ste aflevering. Jongens, jongens, wat mooi. Het Artiestenfestival is ook voor kleine artiest, voor de middelgrote artiest, voor de grote artiest. Iedereen is hartelijk welkom. Daarom het hele team van het Artiestenfestival van Lucky Joe van harte gefeliciteerd. En zoals ze dat in Sjöch Frankrijk zeggen, formidabele, formidabele. Jongens, van harte proficiat, vanuit de Côte d'Azur zeg ik, au revoir, tot ziens. Tot bij jullie. Joejoe, John Henten. Ja. Hoi, ik ben Wim. En ik ben Jeanette. Hierbij willen wij Stichting Lucky Joe feliciteren met hun 15 jaar bestaan. En graag ook het Artiestenfestival met de 100ste uitzending. Harte gefeliciteerd. Ja, en ik zou zeggen, vooral doorgaan. Feest! Hallo toppers van Lucky Joe. Hierbij wil ik jullie van harte feliciteren met jullie 15-jarig jubileum. Voor mij zijn jullie echt een geweldig team. Jullie hebben mij vanaf het begin van mijn muzikale carrière al gepromoot. En de optredens en interviews die ik bij jullie heb gedaan en nog steeds doe, zijn altijd gezellig, gemoedelijk en altijd een goede sfeer. En ook het Artiestenfestival, de 100ste editie alweer. Ja, is ook een prima concept, professioneel en ook altijd gezellig. En alles doen jullie vrijwillig. Ik vind het helemaal super. Blijf vooral zo doorgaan. Toppes. Een tijdje geleden alweer op een ander park. Een vakantiepark waar ze heel graag voorbij komt uiteraard. Nu vandaag weer. Wat is ze weer mooi gekleed. En een mooie kleur. Zij deed ooit mee met TV73 ook volgens mij. Dat is een hele mooie uitdaging aanging. De muziekuitdaging. Ze is keihard aan het knallen in de muziek. Zeker gezien haar, ja, toch kan ik wel zeggen, op mijn leeftijd. Haar jeugdige leeftijd. We zijn erg blij dat ze erbij is. En wij ontvangen hier altijd weer met een waanzinnig applaus. Want zij heet Jamie Veugelink. Een hele goede middag. Lang zullen ze leven, lang zullen ze leven, lang zullen ze leven in de gloria. Lieve Jozef en Dina en natuurlijk het gehele team van de stichting Lucky Joe en het Artiestenfestival. Ja, ook ik wil niet ontbreken en jullie bij deze natuurlijk van harte feliciteren met een dubbel jubileum. De 100ste aflevering van het Artiestenfestival en natuurlijk het 15-jarig bestaan van de stichting Lucky Joe.
Nou, lieve Jozef Dina, ik weet nog heel goed dat ik de allereerste keer te gast was bij jullie. En inmiddels zijn we alweer 15 jaar verder. De tijd vliegt. Maar jullie zetten je nog steeds in met hart en ziel voor het Hollandse lied. En daar zijn we erg trots op. En heel erg dankbaar voor. Ik wens jullie allemaal een fantastische mooie dag toe. Een schitterende mooie 100ste aflevering. En nog heel veel jaren erbij. Hippiedepiep, hoera! Wat een genot, dames en heren. En laat er maar gauw hierheen komen, Jozef, om Stef hier aan te laten sluiten. Want we zitten hier met z'n allen op een terrasje. Beetje te mijmeren, waarheen, waarvoor. Verlangend een klein beetje naar een woonboot om op het water rond te gaan dobberen. Maar hij is hier, het feestbeest van Nederland, lieve mensen. We zijn er blij mee. Het Artiestenfestival ontvangt met grote trots. Hier is Stef Echo. Jabba! Hey! Melis en Leentje, dat er waren twee mensen, heel doodgewoon, net als de rest. Ze wilden graag trouwen, maar hadden geen woning. En daaraan had Leentje geweldig de pest. Maar op een dag, toen moest het gebeuren. Ze kochten een bootje, het was wel geen pracht. Maar dat kon hun niet schelen, ze waren gelukkig. En legden hun bootje bij ons in de gracht. En we hebben een woonboot, het ligt in de Amstel. We hebben een schuitje, het is ons ideaal. En ben je een keertje bij ons aan de Amstel? Op een morgen zei plotseling Nelis: kijk nou eens Leentje, hoe dat nou toch komt. Ik zit hier verdorie met mijn voeten in het water. Er zit een gat als een vuist in de romp. Het water steeg snel en de meubels die dreven. De kans op verdrinking die was toen heel groot. Want geen van beiden konden ze zwemmen. Ze dreven de deur uit op hun tafelpoot. En we hebben een woonboot, het ligt in de Amstel. We hebben een schuitje, het is ons ideaal. En ben je een keertje bij ons aan de Amstel? We hebben de schuit naar de helling getrokken. Daar stopten ze heel vakkundig het lek. Leentje kon toen haar meubels gaan poetsen. Want de stof van de clubje zag blauw van de drek. Maar ze lagen niet lang bij ons in de Amstel. Toen kwam er een smerig zo een met een pet. Hij zei: jullie moeten hier wegwezen, mensen. Jullie hebben de Amstel met dat bootje besmet. We hebben een woonboot, het ligt in de Amstel. We hebben een schuitje, het is ons ideaal. En ben je een keertje bij ons aan de Amstel? De schuit uit de Amstel getrokken. Ze protesteerden, maar dat gaf hun geen biet. Want je moet weten, het is Jan met de pen, maar die moeten ze hebben en de groten dus niet. En we hebben een woonboot, het ligt in de Amstel. We hebben een schuitje, het is ons ideaal. Kom dan in ons bootje, gerust allemaal.
we hebben een boomboom. Gezelligheid aan de schermen, lieve mensen. We weten van geen ophouden, want zo gezellig is het bij het Artiestenfestival. En dit was de 100ste aflevering. Ja, heel snel ging die weer voorbij eigenlijk. Dat was gezellig, hè. Weer veel plezier gehad. Jij ook achter de schermen weer lekker bijgekletst met artiesten. Ik weet alles weer van hun. Altijd fijn. Een feestje voor de schermen en tussen het publiek. Het is altijd gezellig. Mocht je er een keer bij willen zijn als artiest of als publiek, kijk gerust eens op onze website www.hetartiestenfestival.nl. We hebben ook een speciale app, maar je kunt de afleveringen terugkijken op Facebook, op YouTube. Het maakt allemaal niet uit. En natuurlijk bij jullie eigen regionale TV. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye bye. Bye, bye. Foto in mijn achterzak bewaard. Ik heb mijn wangen glad geschoren, want ik hoop dat jij me kust. En zenuwen die branden met water van de bloemen en met rode wijn geblust. Mag ik dansen? Mag ik dansen? Mag ik dansen met jou? Stadspark en een liedje in mijn hoofd. En dansen doe ik nooit, maar vanavond zal ik zweven tot de lichten zijn gedoofd. Mag ik dansen? Mag ik dansen? Mag ik dansen met jou? Mag ik dansen? Mag ik dansen? Mag ik dansen met jou? Pak je hand voorzichtig vast. Ik zal je lief en zachtjes vragen of deze dans ons past. Ik draag je naar het midden als de band ons liedje start. En dansen tot je duizelt op het ritme van ons hart. Hey, hey. Mag ik dansen? Mag ik dansen?